nacht is voorbij, de zin is vrij. Was dat was op een foto moest kijken, warme mooi weg. En door die honden om die heen, en die altijd in je knuffel. En door die honden. Maar hij wil even op de foto over. Jawel. Wat hij dan doet. Probleem. En dat was de zin. Ik ben zenuwachtig van, dat zie je wel. Dat is mooi. Dat is super, dankjewel. En dan was die jongen even vreemd als ik een lip had. Die jongen. Die is nu wel een mooie opblazer. Ja, hartstikke mooi bedenkt. Kijk. Jouw in head, als de doors my mind. Hier is mijn home, hier is mijn head, jouw mijn bestaan ontdekt.